Wist er al wat uit? Ja, ik ga de PABO denk ik doen. Maar ik doe nog even de zekerheidsstudiekeuzestest, maar ik denk dat ik wel de PABO ga doen. Voor Gwon is het net zo dreig. Voor oren is de kar voor een nieuwe studie een wiere puzzel. Ien dat ze joet wat help bij kregen van de Frieske Hegeskwalm. Stenden en de NHL beziek je op haar iepen dagen de nieuwe studenten zo goed mogelijk te helpen. En ik om haar te uitzoeken om in Ljouwert op het HBO te studeren. Want het tal onmeldings rint weerom. Dat heeft te maken voor een deel met hogere eisen. Want met elkaar vinden we in de samenleving dat we hogere instapeisen moeten stellen aan studenten. Daarnaast zie je dat het leenstelsel, dat heeft de minister net vorige week ook toegegeven of aangegeven in de Tweede Kamer, dat het leenstelsel ook een groot effect heeft op die instroom. En krijgt dat leenstelsel zorgt bij Gwon voor keuzestress. Want hoe langer je studeert, hoe groter de schuld. Een foute studiekar kan dus duur worden. De Hegeskwalm beziek je de toekomstige studenten dan ik te helpen om knopen trot te hakken. Liekers hier bij een talent workshop. Je houdt nou straks over de kaarten met de beroepen die jij nog interessant vindt. En de beroepen die je niet interessant vindt, die geef je weg en misschien wil iemand anders die heel graag hebben. Oké, en de laatste. Komt-ie en go. Oh, die mag weg. Net alleen nog voor de studenten is het wichtig om goed te kiezen. Ik de instellings willen dat er bewust kiezen wordt. Ik al krijgen ze voor elke student betellen. Want als wij steeds maar mensen binnenhellen die je toch net goed te lonen komen of die het een verkeerde keuze maken voor hun opleiding, dan rijdt ze weer kwijt. Dat is voor u net leuk en voor de studenten ook net. Net sindsdien het wat mindere tal onmeldings, is er ik nog positief nijs. De techniekopleidingen zitten de oude jaren weer in de lift.